Welkom allemaal, fijn dat u kijkt. We hebben vandaag een webinar over vroegsignalering. Dat is een beetje een rare term, maar het komt er eigenlijk op neer dat we in een vroeg stadium al willen kijken of er signalen zijn die wijzen op het feit dat mensen dementie zouden hebben. We willen het in drieën knippen in deze webinar, waarbij we eerst wat inzoomen op de signalen die er eventueel zouden kunnen zijn. Daarna willen we kijken naar de rol van de case manager dementie. En als slot willen we kijken naar de rol die een contacthond daarin kan spelen. Mijn naam is Jos van der Deuren. Ik ben voorlichter trainer bij Alzheimer Nederland en verbonden aan het regionale afdelingsbestuur van Alzheimer Nederland Noordwest-Veluwe. Het stuk over dementie en de case manager, dat zal gedaan worden door Tineke van den Berg. En Tineke stelt zich straks voor als ze aan het woord komt. En het verhaal over de contacthond, dat gaat Paula Schoon u vertellen. En op het moment dat Paula aan het woord komt, zal zij zich ook verder voorstellen. We hebben in Nederland te maken met zo'n 280.000 mensen met dementie. En dat aantal wordt eigenlijk alleen maar groter. In bepaalde vormen van dementie is het vrij snel duidelijk dat er sprake is van dementie. En ik denk even aan iemand die geopereerd is, aan bijvoorbeeld een gebroken heup, narcose heeft gehad en weer uit de narcose bijkomt, waarbij eigenlijk iedereen zegt van tjoh, tante is toch wel echt achteruit gegaan en ze is veel dingen kwijt en geheugen is behoorlijk aangetast. En heb je eigenlijk vrij snel in de gaten dat het mogelijk dementie is. Maar in de meeste gevallen is het zo dat het helemaal niet zo duidelijk is. En dat het verloop van de dementie eigenlijk heel traag zich ontwikkelt. En dat er in het begin maar hele kleine aanwijzingen zijn dat er misschien wel sprake van zou kunnen zijn van dementie. En wat voor signalen zijn er dan? Nou, wij hebben in de regio eens gekeken. Er is in het regio is er een netwerk dementie, wat ook samenwerkt met de zorgaanbieders in de regio. En samen met hen hebben we een signalenkaart opgesteld. En die heb ik hier voor me liggen. Een signalenkaart waarop staat van hoe herken ik dementie en hoe ga ik ermee om? We hebben het nu vandaag niet zozeer over hoe gaan we ermee om, maar we willen met name even kijken van hoe herken ik het? Een aantal signalen staan op die kaart. Bijvoorbeeld het feit dat je in de koelkast kunt zien dat er wat dingen niet helemaal in orde zijn. En wat denk ik dan aan? Nou, er staan in de koelkast heel veel artikelen die over datum zijn. Of er staan ontzettend veel pakken melk in de koelkast. Ja, of juist het tegenovergestelde, dat er dus helemaal niks in de koelkast staat. Maar dat is bij ons ook zo. Moet ik me nou zorgen gaan maken? Tineke, ik denk bij mij ook. Oei. Maar goed, dat is op zich is dat een los signaal en daar hoef je niet direct iets mee te doen. Okay. Het gaat in de beide signalen vaak om een stukje samenhang. Waarbij je inderdaad zegt, het gaat niet om één of twee signalen, maar waarbij je moet kijken naar een totaalbeeld waarbij er meerdere signalen zich voordoen. Een ander signaal wat je zou kunnen opmerken bij iemand is dat er overal in huis van die gele memo-stickertjes hangen. Van dinsdag moet de vuilnis aan straat. Donderdag komt de bakker. Zaterdag moet ik de was doen. Nou, dat soort stickertjes met teksten, als dat heel veel in huis voorkomt, zou dat ook een signaal kunnen zijn dat mensen toch een probleem hebben met hun geheugen en dat het goed is om misschien eens verder te kijken. Maar ook spullen op de verkeerde plek. Ik zei net al even die koelkast. Maar als je nou de koelkast opent en in de koelkast ligt bijvoorbeeld een sleutelbos in het vriesvak, ja, daar hoort hij natuurlijk niet. Dat is ook al een klein signaaltje wat zou kunnen wijzen op het feit dat mensen niet meer goed weten waar de dingen thuis horen. Nou, en we kennen allemaal wel het verhaal van het in herhaling vallen. Mensen die wat verteld hebben en dan 5 minuten later, 10 minuten later eigenlijk weer komen met hetzelfde verhaal van ja, gisteren is er bezoek geweest en die hebben dat en dat verteld. Nou, als je dat soort dingen regelmatig tegenkomt dat mensen in herhaling vallen, dan is er misschien ook reden om eens te gaan praten. En als je dan denkt van, ja, met wie moet je dan contact zoeken? Dan is eigenlijk de meest aangewezen persoon is een huisarts. Maar in dat traject kan ook een case manager heel goed een rol spelen. Ja. En die case managers zijn vaak in dienst bij een thuiszorgorganisatie. Maar ja, waarom zou ik daar een verhaal over vertellen? We hebben een case manager in ons midden, dus ik denk dat het goed is dat ik het stokje nu doorgeef aan Tineke. En dat Tineke gaat vertellen over wat de rol van de case manager is in het kader van die vroegtijdige signalen opvangen rond dementie. Nou Jos, dankjewel. Ik ben inderdaad case manager dementie en werkzaam bij Icare Thuiszorg. En Jos, ja, inderdaad wat jij zegt, het is soms moeilijk om al de stap naar de huisarts te maken.
En ja, mensen willen niet, ze erkennen het niet, ze voelen wel dat er wat aan de hand is, maar ja, ze hebben ook zoiets van, met mij is niks aan de hand. Terwijl ze ergens misschien wel voelen van, dat klopt niet. Ja, huisarts is de beste plek waar je naartoe moet. Alleen als dat niet lukt, dan kan je een case manager inzetten en zij kunnen op een preventief huisbezoek gaan. En dan het gesprek aangaan bijvoorbeeld over van hoe kan je zo lang mogelijk thuis blijven wonen. En wat mijn ervaring is, is dat mensen eigenlijk vaak wel aangeven van ja, ik ben ook wat vergeetachtig. Dan krijg je dus inderdaad de signalen die jij aangeeft ook te horen. En dan geef ik aan van nou, het is toch wel heel belangrijk om naar de huisarts te gaan. De huisarts kan even kijken, wat is lichamelijk misschien de oorzaak? Is er een schildklierprobleem? Is er vitamine D tekort? Zijn er andere onderliggende factoren die de geheugenproblemen veroorzaken? Nou, je moet gewoon lichamelijk eerst uitsluiten, voordat je dus überhaupt aan dementie gaat denken. Maar Tineke, kost dat wat als zo'n case manager langskomt? Nee, dat kost niks. Dat valt onder de ziektekostenverzekeringswet. Dus mensen kunnen de case manager zo inschakelen. Soms doen mensen dat ook via de wijkverpleging. En de wijkverpleging weet dan weer de case manager wel te vinden. Dat kost helemaal niks, nee. Nou, vaak gaan we het gesprek dus aan. En je ziet toch vaak dat mensen dus dan wel geneigd zijn om naar de huisarts te gaan. Want als er wat aan te doen is, willen mensen dat wel. Het is ook wel eens zo dat we diverse bezoeken moeten maken. Om voor vertrouwen opbouwen, contact krijgen. Nou, en dan kan je het gesprek verder aangaan en nou, mensen ook, met mensen ook bespreken van ja, de geheugenproblemen, het speelt toch echt wel. En we hebben toch wel een diagnose nodig om de juiste begeleiding in te zetten. Want dat is ook wel belangrijk, want je hebt zo verschillende vormen waar jij al over had, over vasculaire dementie, over Alzheimer. Ja, er zijn verschillende begeleidingsmogelijkheden daarin vanuit de case management, maar ook de familie weet dan beter hoe ermee om te gaan als de diagnose bekend is. Dus de diagnose is wel van belang. Soms gaan gesprekken dus moeilijk. En nou, wij zijn erg blij met de contacthond. En Paula die gaat daar meer over vertellen. Dus ik zou het woord aan Paula willen geven. Paula, jij bent ledenadviseur van Esprit Ledenvereniging. En ja, mijn vraag is eigenlijk, wat kan jij met de contacthond voor ons als case managers betekenen? Nou, als case manager kun je ook een gesprek, een bezoek met de ledenadviseur en de contacthond aanvragen. En dan kunnen wij samen met u meegaan op huisbezoek bij de personen zelf. En Ton werkt als drempelverlagend voor een lastig gesprek. Dus wanneer er bijvoorbeeld geen goede ingang is of degene met vermoedens van dementie vindt het niet leuk als er mensen over de vloer komen, dan kan Ton toch nog de druppel zijn dat hij toch een gesprek aan wil gaan. En Ton werkt dus drempelverlagend. Maar daarnaast is het natuurlijk ook wanneer het gesprek even vervelend is, een heel fijn knuffelmaatje. En het zorgt ook voor afleiding. Vaak wanneer mensen boos worden en ze zien Ton, dat ze dan toch even daar hun ontlading in kwijt kunnen door lekker even te aaien. Dat is gaaf. Ja, ja. Ja, want ik heb best wel eens gesprekken dat mensen inderdaad zich afsluiten helemaal of boos worden. En dan kom ik niet verder, weet je wel. Je wil soms, nou, en dan ben je er op een aantal keren geweest, maar dan ben ik wel heel blij dat ik jou dan kan inzetten. Ja, ja, dat is hartstikke fijn. Ja. Ja, Ton zorgt ervoor dat iemand echt in het gesprek kan blijven. En ook wanneer het even niet lukt, dan kunnen we een rondje gaan lopen en dan komen we weer terug en beginnen we weer opnieuw. Paula, wanneer de diagnose dementie gesteld is door een huisarts of door een geriater, wat kan jij dan betekenen met de hond, de contacthond, voor de mensen met dementie? Nou, stel je voor, je woont samen met je man nog lekker thuis. En je hebt de zorg ook voor uw man met dementie. Maar u merkt dat de vermoeidheid steeds meer toeslaat. En nou ja, u doet de zorg graag, maar het is best zwaar. Dan kunt u een huisbezoek aanvragen met mij als ledenadviseur. Dan kom ik samen met Ton langs. En dan kunnen we het hebben over, nou, wat is dan zo belastend en wat maakt het zo zwaar? Dus we zijn er niet alleen voor de mensen met dementie, maar ook voor de personen en de partners en het netwerk eromheen. En dan kunnen we kijken naar oplossingen in de WMO bijvoorbeeld. Of is het misschien handig als er voor een poosje vervangend mantelzorg komt? Of is misschien een optie dat
dat een man een dag of een dagdeel in de week ergens anders is, zodat diegene tijd heeft voor zichzelf. Daar kunnen we dan over hebben en daar heeft diegene zelf altijd nog regie in welke kant hij opgaat. Wat doet de hond dan op zo'n moment? Wat betekent die? Nou, de contacthond zorgt allereerst voor een drempelverlagend effect, dat het gesprek aangevraagd wordt. En daarnaast is het ook gewoon heel fijn voor iemand om een hond erbij te hebben, om even te kunnen knuffelen. Misschien heeft diegene niet zoveel mensen om zich heen waarbij je dat kan. En daarnaast, als de partner met dementie erbij zit, dan kan ik door Ton het gesprek beter gaan voeren. Dat het gesprek ook voor degene met dementie alleen maar fijn is. Okay. En doordat ik Ton kan lezen, kan ik dan beter op het gesprek inspelen. Paula, je zei net van ik kan de hond lezen. Wat houdt dat in? Nou ja, Ton kan laten zien wanneer er bijvoorbeeld spanning is. Okay. Dan kan ik daar weer op reageren. En Ton kan spanning eerder signaleren dan ik. En dat is heel knap van een hond. Maar dat kan hij dan aan mij laten zien, waardoor ik dan weer daarop kan anticiperen in het gesprek. Okay. En wat ook een goed moment is om ons in te zetten, is wanneer er sprake is van een verhuizing naar het verzorgingstehuis. Dan kunnen wij proberen om de verhuizing wat fijner te laten verlopen voor degene met dementie. Want dat is best vaak een moeilijk punt. Wij kunnen dan eerst een paar keer in de thuissituatie komen en op de dag zelf meegaan met de verhuizing. En dan ook nog een paar keer in het verzorgingstehuis komen. Op die momenten maken wij de landing wat zachter en kan het als wat prettiger ervaren worden. Mocht u nu denken, hier wil ik meer van weten of ik wil een afspraak maken met de contacthond, dan kunt u bellen naar het nummer van de ledenvereniging of kijken op de website van de ledenvereniging.